Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat staatssecretaris Szabó uitleg geeft. Hij had vanochtend een virtuele persconferentie met de Caribische pers. En daarbij ging het over een paar dingen, onder meer over de 2 miljoen euro die beschikbaar is gesteld voor armoedebestrijding op de eilanden. Is dat genoeg? Want dat geld werd bekendgemaakt tijdens de begrotingsbehandeling. Hij weet het niet. Eerst moet er een duidelijk beeld komen over de armoede op de eilanden en dan moet er een beleid worden ontwikkeld. En dan weten we of die 2 miljoen daadwerkelijk genoeg is. Dat het een probleem is, dat mogen duidelijk zijn, al dus de staatssecretaris, die ook inging op Transparency International. Hij heeft daar een gesprek mee gehad en er is nu gesproken over de onderzoeksmethodes van deze anticorruptieorganisatie. Er wordt nu bekeken wat de landen voor verantwoordelijkheden hebben en er wordt nog gekeken wat Transparency International kan doen. Dan zal er een gesprek voor plaatsvinden met de verschillende landen, dus het is nog lang niet klaar. En dat was wel de indruk die ontstond in de Tweede Kamer toen Szabó zei dat Transparency International onderzoek gaat doen naar corruptie op de eilanden. Tijdens de persconferentie met de Caribische pers legde hij uit dat er een traject gestart is en dat moet nog verder voortgang vinden. De regering gaat mensen zonder water helpen. Dat heeft het ministerie van Financiën bekendgemaakt gisteravond. Er zal binnenkort een akkoord worden ondertekend met Aqualectra. En de bedoeling is om de energie- en waterarmoede op het eiland aan te pakken. Er zijn op dit moment meer dan 1300 huishoudens waarbij mensen afgesloten zijn van water en stroom voor al langer dan een maand en waarbij er ook sprake is van een openstaande schuld. De regering wil daar nu iets aan doen om te zorgen dat de mensen voor de kerstdagen worden aangesloten. Het is een samenwerkingsproject tussen de minister van Financiën, de nieuwe kabinetchef van SOAW, Jason Vullink, parlementariër Miguelangelo Lo Martinez van KEM en Aqualectra, zo heeft het ministerie bekendgemaakt. En in grote lijnen kunnen we zeggen dat mensen die in aanmerking komen, die dus geen stroom en water hebben en ook een openstaande schuld, dat de regering daar 50% van de schuld van betaalt. Aqualectra kwijt 25% van de schuld, dus die zorgen ze dat die schuld verdwijnt. En de mensen zelf moeten 25% betalen, maar dan wel via een bepaalde betalingsregeling. Controle bij autogarages, dat is ook een bericht dat we van de regering kregen. Het ministerie van Justitie liet weten dat er gisterochtend 2 multidisciplinaire controles zijn uitgevoerd bij een garage en een autosloperij. Dat is een belangrijke stap in de strijd tegen voertuigcriminaliteit en andere vormen van illegale activiteiten in de autobranche, al dus het ministerie van Justitie. Het gaat om multiculturele wil ik zeggen, maar het gaat om multidisciplinaire controles. Dus verschillende instanties zijn erbij betrokken, maar er wordt ook gekeken of mensen bijvoorbeeld geen gestolen materialen gebruiken, of de werkomstandigheden voor de werknemers goed is, of aan alle vergunningen wordt gehouden. Dus het gaat zeg maar om een hele brede controle in de autosector. KAP ziet aantallen flink stijgen. Curaçao Airport Partners gaf gisteren een persconferentie en daarin lieten ze weten dat het aantal passagiers op Curaçao flink stijgt. Dit jaar worden meer dan 2 miljoen verwacht, volgend jaar zelfs 2,2 miljoen passagiers op de luchthaven. Ter vergelijking in 2022 ging het nog om 1,4 miljoen. Er werken al inmiddels meer dan 1800 mensen bij de luchthaven, dus het is een grote werkgever. Maar die grote aantallen moeten wel goed gemanaged worden. Daar is Curaçao Airport Partners mee bezig. Ook mogen de wachttijden bij security en bij de paspoortcontroles niet te lang duren. Maar in ieder geval is men blij dat het aantal passagiers op de luchthaven groeit. Kinderen lopen gevaar op social media. Ja, dat is een probleem wat we wereldwijd zien. En gisteren stond er een 25-jarige man voor de rechter in een proforma zitting die in de afgelopen periode geprobeerd heeft seksuele beelden te krijgen van kinderen tussen de 11 en de 17 jaar. Een schokkende ontwikkeling. Hij stelde geld beschikbaar, $1000 cash, telefoonkaartjes, PlayStation spelletjes, allemaal zaken
deed hij alsof hij dat zou gaan betalen als hij maar die beelden kreeg. En hij was actief op TikTok, op WhatsApp en op Instagram. En hij deed zich voor onder verschillende namen zoals Bad Boy, Jamma Boy, Banaan. Het is een hele vervelende zaak en het is vooral voor ouders belangrijk dat ze weten waar de kinderen mee bezig zijn op sociale media. De zaak wordt inhoudelijk begin volgend jaar behandeld. Alles klaar voor de Ride for the Roses. Gisteren werd er een persconferentie gegeven waarbij het programma voor de Ride for the Roses bekend werd gemaakt. Dat wordt gehouden op zondag 26 januari volgend jaar. Net als in de voorgaande 18 edities is het doel sportiviteit, hoop en saamhorigheid in de strijd tegen kanker. Er zijn verschillende onderdelen van de Ride for the Roses. Zo wordt er gerend, gezwommen, gewandeld. Er zijn allemaal activiteiten die nog nader duidelijk worden gemaakt. Maar in ieder geval kunnen we dat in de agenda zetten. 26 januari 2025. En dan is Dudley Lucia, de voorzitter van de PNP, in het strijdperk getreden tegen pestende politici. Er zijn politici die doen aan bullying, die zijn op social media actief en die maken anderen belachelijk. Dat gebeurt op schoolpleinen, dat gebeurt in kantoren, op het werk. Maar zeker in de politiek, daar wil de PNP tegen in het harnas treden. Omdat het niet gezond is om te zien dat politici anderen proberen belachelijk te maken. En daar moet tegen worden opgetreden, aldus de PNP. Wij gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen met de krokodil op Bonaire. De zoektocht is nog steeds gaande. Dat heeft het Openbaar Ministerie bekendgemaakt. Er is op Facebook ook een video geplaatst over die zoektocht. En volgens het Openbaar Ministerie is het reptiel in de afgelopen dagen meerdere keren gespot in een ondiep gebied bij de Rode Zone bij Sorobon. Dat is een groot gebied, relatief groot gebied met veel mangroves. Daardoor is het lastig om het dier te volgen en te vangen. Volgens het Openbaar Ministerie gedraagt het dier zich rustig en vormt het geen directe bedreiging voor mensen. Er is geprobeerd het reptiel te vangen, dat is nog steeds niet gelukt. En voor de mensen die willen snorkelen of surfen om dit op eigen risico te doen en liefst niet in de rode zone. De situatie wordt gemonitord, houd onze kanalen in de gaten voor informatie over ontwikkelingen, al dus het Openbaar Lichaam Bonaire op Facebook en daar kunt u de hele video zien. Dan gaan we naar Wouter Veenendaal, de bijzonder hoogleraar Koninkrijksrelaties. Hij gaf woensdagavond een lezing op de Universiteit van Curaçao. Wij spraken hem gisteren en dat ging onder meer over de lezing. Die bestond uit verschillende onderdelen. Onder meer ging het over politiek binnen kleine gemeenschappen. Het ging ook over de koninkrijksrelaties en de democratie in het koninkrijk en over zijn leerstoel. U ziet nu het begin van het interview. Later vandaag kunt u het hele interview vinden op de sociale mediapagina's van Extra. En dan kunt u het hele gesprek volgen. In ieder geval, hier is het eerste deel van het gesprek met Wouter Veenendaal, bijzonder hoogleraar.
Bijzonder hoogleraar Wouter Veenendaal. U heeft een interessante lezing gegeven op de Universiteit van Curaçao met verschillende onderwerpen. Een van de onderwerpen is het onderzoek dat u heeft gedaan naar democratieën in kleine landen, eilanden over de hele wereld. We hebben ook over Curaçao gesproken, maar eigenlijk valt daarbij op dat de democratie in kleine gemeenschappen zich op bijna steeds dezelfde manier ontwikkelt. Ja, dat heeft te maken met de kleinschaligheid. Dus je ziet eigenlijk dat het dan niet heel veel uitmaakt hoe rijk een land is, of een land een koloniale geschiedenis heeft, wat de cultuur is, maar dat die effecten van kleinschaligheid zich eigenlijk in al die landen voordoen. En ook in Nederlandse gemeenten, waar ik nu ook onderzoek naar doe. Dus je ziet eigenlijk die schaaleffecten overal terug. Dat ligt in die kleinschaligheid en er zijn voorbeelden genomen van Suriname, maar ook eilanden in de Stille Oceaan, in het Caribisch gebied. En dan zie je heel vaak dat ideologie niet een hoofdrol speelt, maar wel heel veel de verbanden tussen politici en de kiezer. Ja, die verbanden zijn ontzettend bepalend eigenlijk voor hoe de politiek werkt. Dat betekent inderdaad dat politiek niet draait om inhoudelijke ideologische verschillen, maar echt vaak om persoonlijke connecties. En dat mensen ook daar hun stemgedrag door laten bepalen. En die nauwheid, kan je zeggen, kan leiden tot betere vormen van vertegenwoordiging. Want een politicus weet wat er onder burgers leeft. Maar je kan ook daardoor een neiging krijgen tot cliëntelisme. Dus een uitruil van politieke steun vanuit de kiezer. In ruil voor bepaalde diensten die de kiezer wil ontvangen of gunsten van de politicus. U gaat zich de komende tijd ook meer richten op de situatie op Curaçao en op de andere eilanden. Verwacht u dat het gelijk is zoals in de rest van de wereld in kleine gemeenschappen? Ja, de bevolkingsgrootte is natuurlijk vergelijkbaar van Curaçao. Maar een groot verschil is de non-soevereine status. Ja. Dus in een onafhankelijk land is de regering heel machtig. Dat is in alle kleine eilandstaten het geval. Hier heb je dat natuurlijk ook, want Curaçao is een autonoom land in het koninkrijk. Maar er is daarnaast ook nog een koninkrijksregering. En de vraag is of dat effect heeft op een aantal van die elementen van kleinschaligheid. Wat denkt u? Ik denk dat het misschien wel effect kan hebben en dat je bijvoorbeeld ziet dat het heel moeilijk is in kleine eilandsamenlevingen om neutrale, sterke instituties te hebben. Maar dat als je kijkt naar samenwerking binnen het koninkrijk die wel goed loopt, want er is genoeg samenwerking die niet goed loopt. Eén voorbeeld denk ik van samenwerking die wel goed loopt is binnen de rechterlijke macht. Ja. En daar zie je dat dus het feit dat Curaçao non-soeverein is, dat een heel belangrijk effect kan hebben. Positief effect misschien op hoe de rechterlijke macht kan functioneren. En dan gaan we naar El Salvador, want daar is deze week een monument opgericht ter nagedachtenis aan Nederlanders die in 1982 zijn omgekomen. Mensen van mijn generatie die in die tijd het nieuws volgden, die weten nog dat er 4 journalisten waren die zijn vermoord in El Salvador. En ter nagedachtenis aan deze 4 journalisten is er aan de rand van een dorp in El Salvador een monument opgericht. Het gaat dus over een gebeurtenis van 42 jaar geleden. Journalisten Koos Koster, Jan Kuiper, Hans Lodewijk ter Laag en Johannes Willemsen werden in een hinderlaag gelokt en gedood door leden van een bataljon van de Salvadoriaanse strijdkrachten. 2 maanden geleden werd er bekend dat er ook een rechtszaak komt over deze zaak en dat de voormalig minister van Defensie en 2 legerofficieren zich moeten verantwoorden hiervoor. Zoals bekend woedde er tussen 1980 en 1992 een bloedige burgeroorlog in El Salvador. In 1982 gingen deze journalisten van de Icon naar het land voor een televisiereportage en op 17 maart werden ze doodgeschoten. Het is goed dat het nog wordt herdacht. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er snel weer en ik hoop u ook. Dan praten we verder over het nieuws hier in de regio. Tot ziens. Dag.